nog een topmodelboek, een MP4-speler en 4 draagjes. Een trein van Duplo. Even denken. Een zwaar. Stok, hè? Een blauwe stok. En wat nog meer? Een treinstation, hè? Een treinstation. Ja. Een Lego vrachtauto. Oh, Lego City Truck. Een pakket. Playmobil. Playmobil vakantiehuis. €100, 800 €, €1.000, een lekker bier voor Sanne. En Anouk. Ja, jongen. En god, hoe heet dat? Ik zou graag een Nintendo. Je tijd is bijna om. Harmen. Ding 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 ding. Een leuke theatershow. Een leuke schouwburg voor later met Marco. Oh. Ja, wat ga je zeggen? Een mooi bier. Ik wil graag een Wii en een PlayStation 3 en een biertje en een konijntje. En een haas en een konijn en een geveer.